Hi allemaal en wat leuk dat je weer kijkt naar deze gloednieuwe shopvlog. Ik heb vandaag een mini shopvlog van de Lidl. En ik ben van de week even heen geweest en dan vind ik het altijd heerlijk om dan gewoon als het rustig is lekker rond te kijken. Want Lidl verkoopt vaak hele leuke spullen, behalve eten, drinken en noodzakelijke spulletjes. En dat vind ik altijd wel leuk aan de Lidl. En je kan natuurlijk momenteel ook nergens gewoon zelf winkelen door de corona gebeuren. En het is dan best wel leuk dat je bij Lidl nog best wel kan shoppen, om maar zo te zeggen. En ik had twee hele mooie broeken gevonden. En die waren maar 7 euro nu. En om te beginnen, begin ik bij de spijkerbroek. Je ziet ook hier staan, 7 euro. En dat is natuurlijk echt een koopje voor een goede broek. En het is een skinny fit model. Zo ziet het eruit. En je kan wel even op de achterkant zien hoe het model ongeveer valt bij het plaatje. En wat er ook op staat, zal ik even voorlezen. Er staat op, even kijken hoor, smalle snit in 5 pocket stijl. Aangenaam draagcomfort dankzij hoog aandeel katoen. Hoogwaardig IKK merkritssluiting. Wat dat allemaal is, geen idee, maar het is hoogwaardig, dus het zal wel goed zijn. Optimale pasvorm dankzij lycra vezels. Er zit 83% katoen in en 15% maar aan polyester, dus heel weinig. En 2% elastaan lycra dus. Nou, je moet natuurlijk wel binnenstebuiten wassen als je hem zeg maar voor het eerst in de was doet. Ik heb maatje 40 gekozen. Want wat echt opvalt aan die broeken van de Lidl, ze vallen echt wel 2 maten kleiner is me opgevallen. Of 1 maat kleiner. En als jij gewoon normaal maat 36 hebt en je zou bijvoorbeeld 36 kopen, kan het wel zijn dat hij te strak zit. Of als jij normaal maat M hebt en je doet een M, dan zit hij nog te strak. Nou, ik heb in ieder geval deze maat 40 gekozen. En ik vind het een hele mooie kleur. En nou ja, voor 7 euro een super goede spijkerbroek is natuurlijk helemaal geen geld. En ik heb hem ook nog in het zwart gekozen. Dit vond ik ook een hele leuke tint. Deze kleur niet heel pikzwart, maar een beetje dat ja, gewassenachtige kleur. Vind ik wel geinig. En die was dus ook 7 euro. En eigenlijk helemaal hetzelfde model. Alleen dan in het zwart, het licht zwart. En 7 euro was hij dus ook maar. En ik weet wel van eerder ook dat broeken van de Lidl gewoon heel erg lekker zitten. En ik heb er ook jaren plezier van. Het is ook niet zo als je ze wast dat ze minder worden. Want die broek die ik nu aan heb vandaag, deze, die heb ik ook ooit van de Lidl. En die zit ook gewoon heel mooi. En die zit ook nog steeds heel fijn. En die is ook van de Lidl. Dus wat dat betreft ben ik wel echt fan hoor van de Lidl met broeken. En voor 7 euro gewoon een broek kopen, dat vind ik gewoon geniaal. Want echt een goede spijkerbroek bij bepaalde winkels kost wel tussen de 50 en 100 euro voor echt een goede broek. Dan vond ik ook nog een leuke sportlegging. En ik had hem al in een folder online zien staan. En toen dacht ik, nou als ik hem... Als ik ervoor ga kijken is hij vast weer uitverkocht. Maar nee, er was nog eentje. De allerlaatste. Dus ik had zo'n geluk. Ik doe dus aan hardlopen. En ik vind het ook wel leuk als een hardloopbroek of legging niet echt saai is. Het moet wel een beetje leuk zijn. Dus ik vind het echt een hele leuke print. Maatje M gekozen dus. Die zit echt perfect. Want ik heb, ik schommel tussen een S en M. Maar ik hou er ook niet van dat dit dan heel strak zit. Want je moet je wel tijdens het hardlopen fijn voelen in de kleding, dat het niet te strak zit. En hij was volgens mij ook nog in andere kleurtjes. Je had er ook nog sport-BH's in de weekactie. Maar vaak als het vorige week er was, dan is het er nu vaak nog wel. Maar het hangt er heel erg van af. Want ik heb wel eens gehad dat ik bij andere Lidl kwam in andere woonplaatsen. En dan hadden ze nog heel veel keus. Maar hier bijvoorbeeld in Marsdijk was echt het hele vak al leeg. Ik denk ook wel dat het met corona te maken heeft, dat je gewoon nergens kan winkelen en dat mensen toch leuk vinden, hè, net zoals ik dat heb, van dat je toch even wat leuks wil scoren. Nou, deze legging was 8 euro. Een euro duurder dan de spijkerbroeken, maar die waren toevallig afgeprijsd. En 8 euro is eigenlijk de vaste prijs voor deze legging. Nou, dit was dan even een mini shopvlog, maar ik ben heel benieuwd wat je ervan vond. Doe even dat duimpje omhoog als je deze mini shopvlog leuk vond. En het zou ook tof zijn als je eventjes op mijn kanaal abonneert als je nou nog geen abonnee bent. En je ziet wel steeds mijn video's, dan zou ik het heel leuk vinden.
En je support me er ook echt mee. Want ik had laatst een winactie gedaan en nu zit ik op 111 abonnees. En daarvoor echt 10 minder. Dus ik moet zeggen, dat vind ik echt super leuk. Maar ik ben er nog lang niet, want ik wil natuurlijk echt nog het 10-dubbele ervan. En dan eigenlijk nog hoger. Maar dat kan alleen maar met jullie steun. Dus alsjeblieft, abonneer. En zet even de meldingen aan, zodat je nooit meer een leuke vlog mist. Nou, ik wens jullie nog een hele fijne dag. Alvast een heel fijn weekend. Groetjes, Willemien van What's Up for Ladies. Doei!